Goedendag iedereen te Sint-Niklaas, Oost-Vlaanderen. Ik ga nu de trein nemen naar Zwijndrecht. Dus de trein heeft bestemming Antwerpen Centraal. Dus dat is de trein die stopt aan de verschillende woonzones. Je hebt dus ook de trein rechtstreeks naar Antwerpen. En dus deze met tussenzones. Dus het tarief is €3,10 enkel. Dat is ook wel interessant, dus het basistarief. Dat is normaal 15 minuten tot Zwijndrecht. We zien ook in Vlaanderen snelle mobiliteit, dus ik heb ook mensen gezien natuurlijk met de step ervoor die op de trein zijn gestapt. Natuurlijk de combinatie van de lijnbussen en zo verder. De volgende halte is Nieuwkerkenbaas.
De volgende halte is Beveren.
volgende halte is Nelzele. Nelzele. De volgende halte is Zwijndrecht. Zo, aankomst Zwijndrecht. Zo, beste mensen, Zwijndrecht.
Zo, het was nog even leuk om dit te delen. Het gaat snel. Het traject. 3 euro, snelle verbinding, de mogelijkheid om af te stappen in de woonzones hier dat je eventueel moet zijn. Ik vind het bijzonder goed geregeld, dergelijke terreinen. Ja, iedereen op de fiets.